Als ze weer Beansport gaat, maar een prachtig sportief weekend, Heerenveen Feyenoord. Wat toch van Cambuur AZ? We hadden zin hoor. Absoluut, het wordt een topshow. De Oranje Leeuw is knock-out en al is hoop is nou vestigen op de Ljouwerterherten en de Finster Pompenbladen. Ik praat erover met uw eigen Cambuur-watcher Geert van Thun, keeper, nog wel zonder club, Theo Timmermans en Heerenveen-onvierder Joey van den Berg. Welkom bij Beansport, maar weer een echte over-de-top show. Heren, welkom bij Beansport. Joe, ja, het wordt een mooi weekend, Joey, want je gaat voetballen tegen je droomclub. Ja, het zijn altijd leuke wedstrijden en ook wel vaak goed resultaat gehaald. Dan pak ik het er even bij, want dit was niet zo lang geleden. Joey van den Berg droomt van de Kuip. Ja, was het inderdaad toen wat sprake van en ook wel dingen in het nieuws geweest. En ja, dan gaan ze je naar vragen en dan vragen ze of dat een droomclub van je is. Nou, ja, En dat is het. Het is een mooie club en ja, je wilt altijd een stap hoger opmaken, maar goed. Die stap is er niet gekomen, dus ja, nu speel je bij Heerenveen tegen Feyenoord en ja, dat zijn ook leuke dingen. Ja, en voorlopig komt die stap er ook niet. Nee, ik heb nog niks gehoord. Nee, Heerenveen, slechts 1 overwinning, natuurlijk bestuurlijk gerommel. Geert, wat is daar al hier onder honger? Ja, ik zit er van de boetenkant hier nog. En dan denk ik van het is een botsing der ego's. Vertaald in de botsing der machten. Waar had de macht bij Heerenveen? In dat opzicht viel ik wel wat voor Foppe de Haan. Die zei, nou kom op toch even normaal. En geen eens maar fatsoenlijk maken om aan tafel te zitten. Want ja, er werd een voorzitter uit Kinkel die denkt, die mat dat per mail. Al je van die dwaze manieren om te communiceren. Dus ik zeg, toch even normaal pak. Ja. Sneek Heerenveen, daar gaat het om ook, hè? Nou, hoeveel kilometer? Nou ja, precies. Het lijkt heel dicht bij me. Hier op tafel zitten. Ja, Theo, want ja, nou even dat is dan het bestuurlijke, maar voetbaltechnisch Joen, had Heerenveen echt verlet van een echte mannetjesputter daar? Nou, in principe zit Joey is gewoon vind ik een prima onvoerder. Ja, dus maar dan mag je nog één bij. Een jongen die bij het mes tussen de tosken. Ja, een klein shirtje, maar een paar leiders in het veld had die de karel loeken. En dat is heel belangrijk op dit moment. Ja, mensen denken misschien Theo Timmermans, waar ken ik die jongen er weer van? Hij is voetballen bij Veendam, bij Volendam. Maar wij hier en daar al volle jaren op een korrel verzels. Doe wie zo? 8 hier? Wie 8 hier, ja, klopt. Even zien. Ja. VV achter zich. Ja. Beste meneer, mijn naam is Theo Timmermans en ik ben 8 jaar. En ik ben keeper bij VNV uit Gerijp. Ik wil graag een keer bij Hans Vonk trainingslessen hebben. Groetjes van Theo Timmermans. Bij Theo Timmermans? Nou, ik heb je brief gehad. Wat mij betreft kun je komen hoor. Ja, ik kom er nog weer, Hans Vonk. Ja, en daar gaat Lietse Theo kleren om zijn dream te realiseren. Nou even zonder club, maar is er nice? Het kan weer al bellen? Ja, op dit moment had ik geen uitdaging vond. En ik ben ook gewoon fit. Ik ben bij het Selling van den Berg in de topsporthal. Maar op ziek naar een club? Nee, de uitdaging, ja. Alleen de uitdaging is nog net voorbij gaan. Nee. Oké, nou we praten aanstaan verder over keepers, met name over de keepers bij Cambuur. Ja. Maar eerst eventjes Joey over Heerenveen. Want heb jij wel het gevoel dat op dit moment bij Heerenveen elkaar wel echt de waarheid wordt gezegd? Bedoel je dat gewoon in het veld? Nou, in het veld, maar spelers onderling. Als het gewoon niet goed gaat, even met de vuist op tafel. Want jij lijkt me wel het type van het conflictmodel. Nou ja, soms mag het wel knallen inderdaad. En dat hoeft niet eens slecht te zijn. Ja, als je met elkaar in discussie gaat en je vertelt elkaar gewoon hoe jij erover denkt, dan kan je met elkaar in discussie komen en dan kan je altijd vooruit gaan, zeg maar. Kijk, zolang als je niet met elkaar erover kan praten, dan neem je eigenlijk genoegen met hoe het wel is, weet je wel. En, maar gebeurt dat ook bij Heerenveen? Ja, dat kan meer, maar dat is een beetje inherent aan de leeftijd die er overal een beetje heerst, zeg maar. Kijk, op het moment dat je veel jongere jongens hebt, kijk, voorheen had je wat meer oudere gasten en die zeiden dat en die pakten je dan aan, weet je wel. En dan, alleen nu hebben die jongere jongens wat meer de overhand, wil ik niet zeggen, maar die zijn in de meerderheid. Dus de onderlinge
ja, zeg maar, discussie, die wordt bijna niet meer gevoerd. Wordt niet geaccepteerd van elkaar. Nou, wordt misschien wel geaccepteerd, maar ja, misschien zijn ze gewoon te vriendelijk naar elkaar. En ja, als je echt goede vrienden van elkaar bent, dan zeg je elkaar de waarheid. En dan laat je ook iemand weten wanneer je het er niet mee eens bent. En ja, dat schort er nog wel eens aan. Maar ja, dat zie ik wel over het algemeen, zeg maar. Ja, maar het mag van jou persoonlijk wel wat harder naar elkaar toe? Ja, vind ik wel. Kijk, op het moment dat je met elkaar dus knalt op het trainen, je botst met elkaar of je komt in discussie te staan, dan is dat binnen de lijn prima. Daarna moet het ook klaar zijn, weet je wel. Dus ja, dat verandert met de tijd. Ja, want ik kan me voorstellen dat het nu zo nu en dan wel even botst bij Heerenveen. Want het sportief gezien zit u natuurlijk in een behoorlijke dip. Nog maar 1 overwinning. Het zou niet goed zijn als je nu allemaal ja en amen zei. Maar wat is dan de rol van de trainer in dit verhaal? Ja, die probeert ook wel die discussie te voeren tussen elkaar. En ja, je moet toch met elkaar tot een oplossing komen. En elkaar tot de grond afbranden heeft ook geen zin. Dus ja, je moet er een beetje een middenweg in zien te vinden. En vorig jaar had je nog wel een beetje kritiek op Lodewegens. Hè? Dat had ik ook in een blad. Vooral met name op zijn oefenstof. Het zou een beetje gekopieerd zijn van Foppe de Haan. Is dat nu wel beter geworden? Nou, dat had niks met zijn oefenstof te maken, hoor. Dat was meer de intensiteit van de training, de periodisering en zo. Wat dacht ik toen de tijd dat door hem werd bepaald. Maar goed, dat blijk ik verkeerd geïnterpreteerd te hebben. Mocht voor jou wel wat harder getraind worden? Nee, niet zozeer getraind. En ik heb totaal niks aan te merken op de oefenstof van Dwight Lodewegens. Want ik denk dat dat een van de betere trainers is qua oefenstof van mij. Ja, jullie staan ook allemaal nog wel als spelersgroep ook gewoon achter de trainer. Ook al gaat het nu sportief gezien niet goed. Ja, dat kan ik wel zeggen. Krijgen jullie wat mee van die bestuurlijke ellende die zich afspeelt? Nee, ik zei voor de uitzending ook, ik denk dat de voetballer nog geboren moet worden die zich daarvan iets aan. Komt niet door, hè? Nee. Nou, kijk, dat het een keer rustig mag worden, dat lijkt me duidelijk. Dat is weer een andere discussie. Maar ik zie niet iemand die zich dusdanig aan de bestuurlijke crisis ergert of irriteert dat hij daardoor minder gaat voetballen. Dat heb ik nog nooit meegemaakt. Ja, Joey, je had het net over de confrontaties aangaan, ook in het veld. En dat blijkt ook wel dat in de topsportcultuur, dan ga je confrontaties aan. En dat mag voor jou dus ook meer tot uiting komen dus. Ja, kijk, het moet niet altijd negatief zijn, weet je. Je kan ook positief met elkaar in discussie gaan. Vaak wordt het toch gezien als iets negatiefs, weet je wel. En je moet met elkaar tot iets goeds komen. En ja, dat ontbreekt er wel eens aan. En ja, je moet wel ervoor zorgen dat je wel blijft praten met elkaar. Want anders nog zo'n jongen die het eigenlijk wel heeft, en dat is een beetje een type Joey van den Berg dan maar, is Jordi Buijs. Ja. Jordi Buijs is natuurlijk 11 maanden, ik doe het even in het Fries, dat verzist nou ik, hè? Geen probleem. Maar die had 11 maanden uit de relatie west. En wellicht, naar alle gedachten, mag het die nou zijn rentree werd in Feyenoord. En nou zijn rentree ontstaan is, had hij de laatste man behoorlijk oefenen op het Fries volkslied. Jordi, we gaan nog even wat doen. Huh? De rest weet er al wat van. Zullen we een positie nemen, heren? Ja, de meesten die weten het al. Waar dit ook gaat, zorg je hem aast. Maar eerst waarom naar dat fatale moment. Een blessure bij Buijs. 22 november. Ajax uit en Jordi squat zijn kruisbaan aan in zijn linkerknibbel. Nee. Nou, over een maand later rent hij weer over het veld en gaat alles goed. Knie zit goed. Ziet soepel uit? Soepel, ja. Voor zondag moet geen probleem zijn. Jij kunt gewoon spelen zondag. Ik ben inzetbaar, ja. En zo zou het samen zijn wijze kennen dat Buijs Snijn te zijn oude ploeg Feyenoord speelt. Snijn speelt zijn ploeg Udiros, ik. En daar is hij dan net bij. Buijs is dwaande ons zijn tweede seizoen bij de ploeg uit Nijwanne en is coach van de tweede klasse te jaren met Willem Skokker, de broer van Oebelen. Het is toch een bekend persoon en ik ben maar gewoon Willem, zeg maar. En ik leg eerder hartstikke goed. Benne in Ridderkerk, opgegroeid bij Feyenoord en nu coach bij Nijwanne bij Udiros. Kijk, ik had een contract getekend bij Heerenveen en toen kwam ik eigenlijk bij jullie terecht om aan te geven dat ik ook een clubje zocht om trainer te worden. Nou, er kwamen een aantal mensen die kwamen al navraag doen van hey, zou je misschien niet hier willen komen trainen? Dus eigenlijk dankzij Omroep Friesland ben jij hier trainer geworden gewoon? Nou, dat heeft zeker
Ja, medegedeeld, ja. Zullen we een positie nemen, heren? Ja. Waarom naar dat eerste fragment van deze reportage? Niet zo van verrassing, jongens. Nee, hè? Kom op, man. Ik zie je ook aan je hoofd dat je dit helemaal niet zo leuk vindt. Buis had ooit zijn dat als hij weer mooi speelt, hij het Fries volkslied mooi zongen gaat. Komt-ie, Jordi? Tijd voor een test. Ja. Ja. Het is nog geen eerste wedstrijd. Nog geen eerste wedstrijd. Ik ben nog aan het oefenen. Geslaagd enigszins, of hij moet nog even oefenen? Hij moet nog even oefenen. Joey, zing jij het eigenlijk mee? Ja. Nee, ik zing het niet mee. Nee, maar hij heeft geluk, hè, want het wordt gewoon getoond, hè. Oh, ja, hij kan gewoon meezingen van de schermen. Op die schermen. Dus ja, eigenlijk hoeft hij niet te oefenen. Nee, zo. Dan kan jij het ook wel meezingen. Ik kan het meezingen. Oh, je kan het ook meezingen? Ja, ik kan het wel mee, maar ik heb het nog nooit gedaan. Okay. Ja, ik weet niet. Nou, misschien zondag. Toch die verbondenheid dan misschien die je dan niet hebt of zo. Ja, ik weet niet. Nou, zondag afgesproken, zondag zing je mee? Nee, ga ik je niet beloven. Oh, oké. Hey jongens, even een Cambuur. Want iets opmerkelijk nice. Want we kunnen weer een keeperswissel onkunnetje. Ja, weer een keeperswissel. Het werd toch weer Nienhuis. Na de bakel zouden de Maasspelen had met Nienhuis. Het is al bekend. Het uiteindelijk maar Ian Helten bij Vitesse. Wixley, Harmen Seinstra erin. Dat gaat ogenblikkelijk mis eigenlijk bij een relocatie in Utrecht. Dan moet Nienhuis er toch weer in. Ze hebben vasthouden aan de tweede keeper die de bekerwedstrijd keeper. Toen kon hij dus keeper, toen kon hij Rode JC keeper. Dat deed hij eigenlijk best wel goed. Fantastisch gedroegen in de groep. Goed oppakt, al je complimenten. En er is besloten om hem er weer in de goal te zetten. Nou, tot zover de feiten. Dan wat vind je ervan natuurlijk? Hè? Ja, wat vind je ervan? Want ik kan me vaststellen eigenlijk, en dan ben je keeper Theo. Seinstra is een beetje broekt om Nienhuis weer onder praat te krijgen. Nou, zo zoek ik het net zien. Nee? Het is gewoon zo. Op een gegeven moment ziet Leonard zit in een mindere fase. Leonard Nienhuis. En dan moet je zeggen van oké, wie jouw Harm is een keer de kans. Maar ik vind gewoon persoonlijk dat Leonard wat meer leiding uitstraalt. Dus hij is eigenlijk qua mentaal er wat verder als Harm. Maar dan kan Harm zich mooi in ontwikkelen en dan kan er mooi onder gaan. Nienhuis is de betere keeper? Op dit moment wel. Vind ik wel. Ja. Maar leidt de takkomst van Harm Seinstra dan wel in Ljouwert op dit Ja, stuit? dat is de vraag. Want je kan je wel vragen, wat doet dit maar zo'n jongen? Ik heb hem nog net vragen gekend, maar het is wel een kwestie van een tikkie wat er uitdeeld wordt. Maar het telt natuurlijk helemaal niet. Een trainer die stelt die keeper op van die ting, die kan punten van mij pakken. En ik denk, ik ben wel een beetje met Theo eens, dat Nienhuis er toch wat verder in is als Harm Seinstra. En hij had de kans gekregen en het zeggen net al die lieke vlekkeloos uit. Dus ja, ik snap de keus. Maar goed, het lijkt altijd heel gevoelig bij een keeper. Ik bedoel, ja, die wisten je net samen. Jou eigenlijk een keeper gewoon in principe jouw vertrouwen van een aantal wedstrijden. Hè? Dat is ook belangrijk. Een keeper moet eigenlijk een leider wezen van de achterhoede, maar eigenlijk ook wel van het team, vind ik. En dus is het ook belangrijk dat je daar stabiliteit in hebt. Ja. Dus ik vind dat ik volkomen wel logisch dat Henk dan ik zei in de pers van ja, wie jou hem nog weg van een paar wedstrijden sowieso en dat er meer stabiliteit in komt. Ja. Hoe kijk jij daar tegenaan, Joey? Ja, keepers zijn toch een apart ras eigenlijk. Een apart ras. Ik heb nog nooit een normale keeper meegemaakt. Hoor. Nee? Wat is de gekste keeper die jij mee hebt gevoetbald? De gekste keeper waar ik heb mee gevoetbald? Ja, ze zijn allemaal niet helemaal 100 hoor. Nee, het zijn allemaal... maar wij zien elkaar straks nog wel even. Ten eerste, als je op goal gaat staan, dan gaat het al niet goed natuurlijk. Je gaat niet voor niks op goal staan, weet je. Ik hoop dat er een tafel tussen zit. Ja, precies. Maar dan mocht je niet mee voetballen, hè? Vroeger, hè? Dan moest je op goal, hè? Ja, ze komen niet bijbenen. Een beetje geboren, weet je wel. En altijd schreeuwen om aandacht, weet je wel, die keepers. Nee, maar ik moet eerlijk zeggen... ja, het is een lastige situatie. Kijk, op het moment dat het een jongen is die veel vertrouwen uitstraalt... en zijn verdediging goed neerzet... maar hij laat er gewoon per wedstrijd 2 door zijn stokken gaan... ja, dan kan je hem vertrouwen geven wat je wil... maar dan gaat hij je geen punten helpen. Kijk, ja, die Henk heeft gewoon voor gekozen, denk ik, om hem eraf te halen en Seinstra erin te zetten. Ja, en dat is hem dan blijkbaar dus toch ook niet bevallen. Dus gaat hij weer terug naar het eerste. Ja. Er valt weinig zinnigs over te zeggen. Maar goed, het is wel denk ik einde verhaal Harm Seinstra, denk ik toch wel. Dat kunnen we toch wel concluderen. Ja, dat weet ik net. Ik vind je kunt er een beetje nuchter erop reageren. Kleren, het is weer even waarom met het tweede plan. Ja. In een einde verhaal, ja, dat... Ja. Ja, weet je hoe oud is die jongen dan? Seinstra? Hoe oud is Seinstra? 26. Ja. Maar ik bedoel, als Nienhuis van het weekend rood pakt of geblesseerd raakt, dan moet hij er weer staan. Dus zo werkt het ook, weet je wel. Dus
Ja, hij kan niet heel lang bij de pakken neerzitten. Natuurlijk is het vervelend, maar goed, het is wel... En dat mag wel zijn, Nienhuis heeft dat wel heel goed oppakt. Hè. Die had natuurlijk ook een beuk kregen in een rustwissel, in een wedstrijdwissel. Dat is heel vervelend natuurlijk voor een keeper. En hij had er uitermate zelfkritisch met zijn situatie omgegaan. Ja, dat levert hem nou toch weer een basisplak op. En dat is wel topsport. Dat is weer een stukje mentaal. Dat is wel topsport, dat is mentaal. Hey jongens, nog even iets moois. Want we krijgen bij Cambuur, Chin AZ, het debuut van, dan mag ik het goed zeggen, Ramiro Montero. Ja. Waar is dat? Ja, dat is een apart verhaal, die Ramiro Montero. Hij is 21 jaar, hij is van Rotterdamse afkomst. Hij had spelen in de jeugd van Sparta. Toen is hij vertrokken naar Hansa Rostock, jazeker het voormalige Oost-Duitsland. Via een zaakwaarnemer, daar kwam hij net aan de bak. Toen is hij uitgeleend aan FC Anker, nooit van jet. Daar kwam hij ook net aan de bak. Toen is hij gedesillusioneerd ophouden. Had zijn conditie een jaar lang op peil houden bij een amateurclub. En meldde hem uiteindelijk aan bij Cambuur, die een belofteteam op start. En dan komt het bijzondere van het verhaal. Die jongen die zit de keeper in te zitten in zijn testwedstrijd. En de mensen daaromheen zeggen, verrek. Die jongen die keer wel inzitten. Dat is een talent. Dat is echt gebeurd. En ze hebben hem Sjenleiden en zijn Spiedilitten. En binnen de kosten keer zit hij bij de selectie. Hij maakte zijn debuut in FC Twente. Voelde hij opmerkelijk goed in. Had nou een 2-jarig contract tekenen. En het is een controlerende middenvelder. Die nou speelt voor Jack Bourne. Die net helemaal 100% fit is. Het echt nog net helemaal lekker zit. Maar het is wel een opmerkelijke. En zij kennen dus geen Theo. Dan ben ik op ziek naar een club. Daar is zelfs nog in Engeland daar was toch? Maar praten met Dick Advocaat bij Sunderland. Ik had inderdaad Dick Advocaat naar me praat. En op een gegeven moment ben ik naar Engeland gegaan. En ik wie op zoek naar een uitdaging. Ja, en dat je die dan net vindt, dat is jammer. Ik wil op een gegeven moment echt naar Heerenveen aan. Want ik wie er gewoon klaar geweest om daar als keeper te staan. Ja. Nou, ik ben ook blij dat ik nou in het coachen ik een prot leren ken. Dus ja, ik zit elke dag mijn plezier zit in. Dan wordt er best gewoon een keeper. Wat nou plezier aan coachen? Dan wordt keeper man. Kom op. Hey. Dus misschien wel de beste keeper. En dat is gewoon de beste keeper zonder club van Friesland. Met alle respect bij Tjalling van den Berg in die sport had ik riemen. Nee jongen, dan moest in die goals in. Bij een eredivisieclub. Dat is wat het worst. Dat klopt. Juist. Ja, dat doen we weer. Maar dat zou je maar, hè. Laten we nou Montero als voorbeeld nemen. Of eigenlijk jou. Wat is die Montero? 21. Hij wordt in november 22 jaar. Van iemand van 40 natuurlijk. Ja, nou ja, jij hebt ook rare verhalen meegemaakt, toch? We hebben Alcides. Jij ging er ook terug naar en Meppel. Ja, nee, maar dat was prima. Maar hij heeft echt veel clubs gehad in die paar jaar dat hij bij het eerste zat, denk ik dan. Dat is wel een bijzonder verhaal. Ja, mooi. Ja, mooi. toch? Ja, zat ik in het dus geen. En Cambuur had toch een beetje, met 3 keer een league spul, toch stadig om weer het paard omheen gevoerd. En dat had ik, volgens mij alles te krijgen, mooi, de ontwikkeling werd van Okbetje. Ja, de spits, want hij weet het doel weer te vinden. Laten we even zien. When I got here, I introduced myself as Bato. And they told me, no, we have a Bato already. Martijn Bato. Exactly. So I said, okay, you call me Bart. And then there was also a Bart van Bronkel. So I was like, I thought they were kidding. I was like, no, come on. We just call you B, then the first letter. I said, it's fine by me. Nou, Cambuur heeft zijn eerste goal al binnen. Hoe gaat het nu? Dit is de tweede. Ja hoor, ook Betje. Het moment dat de Cambuur supporter B voor het eerst in actie shot, is tijdens de Frieske derby. Het is een wedstrijd die de Nigeriaanse ongevaller net gauw viert te zeel. It was a nice delivery from Marcel Ritzmaier, from the right side. En zo blijkt de keuze vooralsnog voor de Nigeriaan. Amper een week in Nederland, maar meteen in de basis. Een gouden keus. Yeah, very important match for the city, for Cambuur fans, and you can't forget that. You can't forget that. Bartholomew Okbetje is voor Cambuur een absolute topspits. Verleden seizoen verbrutst hij het clubrecord van Robin Nelissen, terug van Cambuur 13 keer te scoren. Dit seizoen kwam Okbetje dreig op gong, maar dat hier een reden. Because it was the first time I was without my family, I always thought about how they were doing without me, when you ring your family and every time they keep on telling you they miss you so much, it's quite tough. And I always had my head thinking about when are we going to be free so that I could go back to see them, So I was talking actually to the coach a lot, and he knew a lot, and even sometimes he gave me a day more, so that I could feel happy and then be with the family. And so it was quite tough for me because I was all alone without them. But now they're here and you start scoring goals. We are all together, so I can only have my head on football. Het is een schitterende aanval die eigenlijk afgerond moet worden door Barto, maar ook Betje doet het.
I'm very happy because the whole family is happy. So I can only think about doing what I love best. Ja, een gelukkige Bartholomew ook Betje. Ja, mooi verhaal. Goeie spits, ook Betje. Goeie spits. Ja? Ja? Waar zie je dat aan? Nou, hij heeft alles. Hij is sterk, hij heeft best wel techniek voor. Het lijkt af en toe niet zo, maar hij is kopsterk en hij is snel, hij is doelgericht. Ik vind het echt een goede speler. Ja, deed even zeer, hè? Dat fragment, even die kopbal tegen jullie. Ja, is verleden tijd. Is verleden tijd, ja. Maar hij pakt wel, jij bent misschien de verkeerde man om het aan te vragen, maar hij pakt wel een beetje veel gele kaarten, vind je niet? Ja, nou, als spits zijn hem hoef je sowieso nooit de schorsing van gele kaarten op te lopen, lijkt mij. Maar vorig jaar had hij er 8, 1 keer rood. Ja, dat is misschien... Moet jou aanspreken misschien? Nou ja, misschien is het toch een beetje irritatie of zo dan. Ja. Ja. Ja, dat weet ik ook niet. Ik ook niet. Weet je hem dat? Ja, hij pakt gewoon de volle, vind ik. Hè. Kijk, ik ben met Joey in zijn spits, hoe dat net zomaal je krijgt tikken. Maar ja, hij deelt wel fors uit trouwens. Hoor. Ja, moet ik heel eerlijk zeggen. Want als je kijkt hoe die duel zich gaat, jongens. Ja. Dat is mes scherp. Gaat er in op een groenlooid en ook Betje zit erbij, dan weet je zeker. Dan is er wat onhoorn. Dan is er wel een klapje, een tikje deelt meestal wel. Ja, dat is wel soms is hier zo fanatiek. Hè? Dus qua mentaliteit is hij gewoon, hier wil gewoon alles winnen. Alles winnen. Dus, en dat is het mooie, vind ik, gewoon aan zulke spelers. Die willen alles winnen. En ja, soms moet ze wat beter beheersen, maar... ik vind gewoon een goede spits om te broeken van Cambuur. Ja, jongens, het is er weer tijd voor. Tuurlijk. De quiz. De quiz. De vraag van deze week gaat door Henk de Jong. Want Henk waard mij Cambuur in 2013 kampioen. Maar hokkertrainer is dat ekslagen met de Ljouwertus. Is het A. Hamburger? Is het B. Frits Korbach? Of is het C. Gertje Kruis? Mail je antwoord van Waasje naar pient@omroepfriesland.nl en win dit Cambuurpakket. En de winnaar van verleden week is Mirte Reen van Blessem. En Geert, ik denk je niet vertrouwen? Nee. Je niet vertrouwen? Nee, wat waar is het dan? Het is Rob Baan. In jongetje 12. Dus meestal alle jaar biedt het Omroep Friesland gewoon Rob Baan, dan krijg je hem. Nou, al wie ken ik dan zeggen van, maar welke trainer waar via de competitie promoveert met Cambuur? Dan zit hij er wel bij. Oké, dan zit hij er wel bij. Nou, doen we dat toch? Jongens, geen enkel probleem. De nieuwe week kun je trouwens kaartjes winnen voor de wedstrijd Heerenveen Cambuur. Mooie prijs. En dat we toch hoe die wedstrijd hè. Heerenveen Cambuur, begint het al een beetje te kriebelen? Nee. Niet? Nee, nog niet. Nee, ik moet heel eerlijk zeggen dat wij, of tenminste, ik ben daar nog niet echt mee bezig. Je bent altijd bezig met de eerstvolgende wedstrijd, zoals een echte sporter betaamt. Nou ja, dat niet, ja, zo beleef ik het eigenlijk altijd wel. Dus ja, straks als de wedstrijd er bijna is en je ziet de supporters weer langs de kant staan met de training, dan weet je dat het zover is. En de sfeer in het stadion, dat zijn de mooie dingen. Maar ik moet heel eerlijk zeggen dat ik er nog niet echt mee bezig ben. Ik denk altijd dat het in Leeuwarden meer leeft dan in Heerenveen. Jij denkt dat ook? Ik denk ook dat het, zeg maar, dat is Nederlands eigen. Het is alweer normaal geworden, weet je. Dus kijk, het eerste jaar dat Cambuur gepromoveerd was en we speelden voor het eerst weer tegen elkaar. Ja, daar zat zoveel ontlading en in het stadion, dat voelde je echt, weet je. Maar het jaar daarna was het al gelijk weer minder. Dus ja, dat heb je toch altijd een beetje. Ben je nou om elkaar wegen, denk je? Cambuur, Heerenveen of is Heerenveen toch wel gewoon verder? Het is toch een wedstrijd op zich. Een derby is een derby. En ik bedoel, Joey had hem al een aantal keren spelen. Nou, het is gewoon prachtig voor de meesten. Maar het is altijd om elkaar wegen. Ja, ik heb altijd wel een beetje het gevoel gewoon dat Heerenveen toch wel wat verder wijzen zo. En het valt me wel dat ze nou, ja, dat jullie staan waar jullie nu staan en hoe het gaat. Ik vind het tamelijk teleurstellend. Ik zie Cambuur, ja, die zie ik alle weekend, dus daar kan ik iets meer over oordelen. Toch het idee dat er wel wat omkomt, dat er vastigheden ontstaan. Dus ik denk dat het ongelooflijk dicht bij elkaar zit. Ja, ik ben heel benieuwd. Eerst maar de wedstrijd van dit weekend. Dus Heerenveen, Tjen, Feyenoord en Cambuur AZ. Op de radio doen wij zelfs verslag van die beide Frieske betellen voetbalclubs. Montejoen om jouw zoon. Dat Geert verslag van de eerste competitieoverwinning van Cambuur, Tjen, AZ. En een dag later om jouw trein zit ondergetekenen in het Abelense stadion. Om jou op de hichte te horen van Heerenveen, Tjen, Feyenoord. Nou heren, ik vond het mooi dat je hem de wien. Het zit er alweer op. Nou, zo snel, vlug gaat dat dus. Wat is een club, Theo? Nou, het is van mij gewoon samen met bedoelen te maken, maar van mij wel nu dan werden. Okay. Natuurlijk. Dus, maar Cambuur kan België. Cambuur kan België. Ik ben altijd beschikbaar, maar ik wil wel een jaar in coaching, ga ik het nou natuurlijk. Hey jongens, nou snap je Beansport normaal sputsing geven op de vrees al die wat langer terug op internet. Maar vanwege een extra hoe de demonstraties bij het WTC in Ljouwert doen we dat nou dus net. Ik zou zeggen, nog een hele noffelijke joen. Dag.
Heerenveen Feyenoord. Dat hek op 2-1 van Feyenoord. Feyenoord die speelt op het helemaal aardig goed. Als ze een gelijk spel haal je, dan ben ik tevreden. Maar ik ben bang dat Feyenoord de dreef voor hen is. Wat denk je ervan, Joke? Nou, ik net. Dan ben ik net eens.